Marco van Basten, de wedstrijd tegen RKC. Heeft u nog enigszins geloof in die vierde plaats? Nou, enigszins wel. Uiteraard zijn we natuurlijk afhankelijk van de andere uitslagen, PSV en Vitesse. Maar we zijn dichterbij dan een week geleden. En goed, ik vind dat wij ons wel moeten focussen op onze eigen wedstrijd, op ons eigen optreden. Maar de kans is aanwezig en daar moeten we denk ik alles aan doen. Ja. 3 wedstrijden op rij gewonnen en goed, dus maar weer niks veranderen. Ja, er is niet direct een reden om te wisselen. Er zijn geen spelers geblesseerd geraakt of hebben problemen. Dus ja, je kan ervan uitgaan dat het een heel hetzelfde is. Ja. Ja, ik denk elke keer wel weer aan Hakim Ziyech. Ik bedoel, zo'n goed getalenteerde speler op de bank zetten. 4 wedstrijden achter elkaar. Ja, dat is niet prettig, niet fijn. Eigenlijk ook niet, vind ik, wat ik zou willen. Aan de andere kant... Waarom doet u het dan? Ja, deze formule is nu winnend en ik vind dat we dat ook niet moeten doorbreken. Dat is uiteindelijk toch belangrijk voor ons allemaal. En het is alleen heel vervelend voor Hakim. Ja. Maar ik vind dat hij er goed mee omgaat. En ja, hij moet ook weer gewoon op zijn kans wachten die er uiteraard zal komen. En dan zal hij daar iets goeds van maken, zodat de situatie zal veranderen. Hij heeft vorige week dat al goed gedaan met een doelpunt wat hij maakte en natuurlijk een voorzet. Maar goed, hij is gisteren geblesseerd geraakt in de training, dus hij is zeer waarschijnlijk niet erbij. Hij haalt het waarschijnlijk niet? Nee. Zijn er nog mensen die u gaat missen morgen? Nee, Hakim is de enige die er niet bij is. Of ja, Rajiv is 4 dagen ziek geweest. Dus die heeft vandaag wel getraind, maar die is nog niet helemaal 100% hersteld. Dus je gaat er sowieso niet bij zijn? Nee, die gaat het ook niet redden. Nee. Dan Leurling, ja, Rijtelaar misschien wel weer? Rijtelaar is fit, Leurling niet. Dus ja, voor de rest alles als voorheen.